En je schenkt naar TV. Je ook toevallig AABB. Nou, we pikken een paar allerlei luisteraars naar buitenland. De mannen, bedoel, oh, Saba, Sint Eustatius. De mannen, Cerebiento, Santa Cruz, Tap Aruba. Des mannen, Babay, Paradera, Bentangbaai. De bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Café De Kluif, Abon. De mannen Onderpong, Rotterdam. De committee, en subscribe. Dat op YouTube channel. Decologisch bekijkers. Oh, weet je zien. Na een decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek. En zie de krantenkop. Want je arkitapadek want x aantal jaren ba. De asafali op. Tak te wet tak bepaalde tori. De iedereen jana tapadek dat torne bos soms ete. Begrijp je? Want no vergeet die. Tak doe betegi. Taki 18 denatori. En wat gedetineerde bekondeden op zeer mysterieuze wijze hazard me bedoel. Hoe vergeet je? Was er. Dus er na toch weer vergeet je snel. Zo. Maar na in tapadek atorbos. Om een milieuze bel wie decologisch het waar. Wie dat de rustig. Pam, pam, pam. Wel, Verenigd Koninkrijk bezorgd over gedrag van Surinaamse politie. Daarom is het belangrijk. Fu bakaskoro no tek alla kennis spot in je tas. Anders moet je overal zijn met je tas. Je begrijpt wat ik bedoel? Want in gebreken taki, het gedrag van de Surinaamse politie zet ons op de kaart. Op de kaart, net als Dora op de kaart. Zo. Nee, niet Dora in wit en een white widow meer bedoel. Zo. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Het Verenigd Rijk, VK, heeft tijdens een 39e zitting in de universele periodieke evaluatie, de UPR, een verklaring afgelegd over Suriname, waarin er aanbevelingen zijn gedaan dat wat ik de majopje advies, de pot op met je. Nee, u kan tak de pot op. Want in senso, dat is in een 39e zitting die hoor. Dat is er een zwang rapportcijfer. Je weet, je hebt netheid, vlijt, gedrag, al dat soort dingen heb je. Wiskunde, rekenen, talen. Je begrijpt toch? Maar ook is een cijfer van ons gedrag. Van wie? Van de haikisi mooi boy. Zo mij denken we bedoel. Onze beste kameraad. Inderdaad. Oh, look hoe van de man in een pro Eluka radio. Ik ga dat samen. Dan moet ik aan een middag zo. Zie de krantenkoppen. Lek van is spook voor bak dat bent takkie. Verenigd Koninkrijk bezorgd niet over de radio-uitzending. Nou mek chori en Piri TV. Over het gedrag van de politie. You in grijs, ja. Je doe ik aan jou. You of je collega. Oh, no sabi. We luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ik go speciaal om het gedrag aan geweld worden toegewend, aangewend. Kijk wat isap. Ik ben op een brandje maar voor een lipgloss. Isap de man ben on gloss ama of super gloss. Ik weet niet zo soort van den gloss aben konde. Maar ik gebruik dat in een aanhouding voor een broken pols boy. Dat was zeker oorjari idee. Dan trek ik jagwin zei. Dus in begin dat door het tidapen. Dan era van de wijn toch. Langa mino drinken wijn dat jong. Nee, maar is dat tak na wijn dat allemaal bij wango drinken dat pe banku, begrijp je? Dus zijn we in begrijpen takkie. Dus dat pe aanhouding dat pe de geweld en internationaal maakt men zich zorgen. Lastang over de situatie in detentie en totak detentie dat we bedoel a beentje. Dat pe kokolo na bakanaisri. Je leest a tekening en volvo. Dus in gebreken daki. Ook toe a bezorgdheid bigi. Over de omstandigheden onder zang de man ede na hazard.
Wel, we gaan het over Hazard. Dan a prespeden de agu e wakadoro ina kukuru libi toch? Nee, is ik kijk wat agu kan de ina kukuru. Maar dat na ta kap spesre gwenen ba isabi toch dat je lossing, je barbecue of isabi je oven, begrijp je oven varken. Maar agu no ka wakap sa ina kukuru lek na agu na kok. Zeep, sadapa Hazard eigenlijk jong. Zo. Je leest a tekening en valvo. Plus voor a resocialisatie. Want lugu omes me dakke luk maar fire bar de mij na strafo so jongen. Dat de man do ome ogri bar me tak no. Omdat no af de mau tanda petelek de mau kom baka in een gemeenschap. Ja, de mau lusenda one day. Dus if you no begin re-socialiseren man. Dat heeft keba dan mij lus asociaal. En ik gebreken taki. Dat heeft keba de school to de iwan continental cirkel. Want dan mij kon de oud bekende roldeur crimineel. Het heeft keba de school te begereken tak wat libeng. Meka doe op chin politie estafette. Mek den kopro waswasi play pakkertje nanging. Begrijp je? Alles, jij bent het. Zo. En dan je ligt flat on the ground en je can't move. So. Je leest a tekening en valvo. Maar er is ernstig zorgen hierover. Ook to a LBGT community. Dat want taki te tante Erwin nee, Anna Erwin zei ja, besje me bedoelen. De koe wat mij lukken, zo maar de mij kast. Nee, maar je begrijpt wat mij bedoelt. Nee, je staat voor zijn taxibedrijf, sabi. De man zijn de man boeketti en hang op tien schuin. Sabi, de man hang een polsblessure. Sabi, ze heeft gebroken pols. Je begrijpt, je snapt wat ik bedoel. Zo. Maar luister, zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ook tot ten aanzien voor een behandeling. Voor de LBGT's. In a community. De bezorgdheid de ernstig biggie. Dus dat want taki. Let het op aan mensenrechten. Want people aan de sote ego over vaccinatie. Daarom een programma is na IT-jarig bij je arking. Doe tegen over een people-verdrag. Toen me bel belly met tak belly tak en kijk belly naar meester in de rechten. Dus wat dat betreft, if me was op, mag me bellen. Stop sa. Maar mag bellen man. Bellen maar vrij. Houd toch op, zo. Dus sinds 2018, belly met timing betak abipo-verdrag. De man moet ook een strafman, zo. Dus de abipo-verdrag volgens mij uit de aan en uit bij bepaalde mensen. Wanneer ze zijn op de kaart, wanneer is Dora weer op de kaart, zo. Je leest haar tekening en valvo. Decologisch bekeken. En dan in begerekend bij de APB. Algemene politieke beschouwing. En bijna nog een tak voert. Maar vast voor APB bent je. De APB begint. Dus echt een begin precies zo. De echte, het lijkt meer showtime. Want dan in een APB. Ready? Om een minuut. Allemaal abi. Dus hij begint takkie. De verschillende fracties. De radikba. Ja man. Who are go run? Are the president are go run? A prime minister are go run? Ja man. You ready? Nee, ik hoef heen. Zo. Wel, algemene politieke beschouwing. Begin. En APB na een voorloper voor een berekening, voor een berekening, voor een kondre. Je begrijpt wat ik bedoel toch? Want in berekend taki. De kritische vragen worden gesteld naar een president. Maar voor alle duidelijkheid. Er zijn 51 leden die aanwezig moeten zijn voor Assan kan start. En als Assan start, dan is start zo. Je begrijpt? Oké, dan ben je naar maten. Dan ben je naar netikba. En de verschillende fractieleiders. Dan gaan de vervangers voor de fractieleiders. Ben je aanwezig. Dus niet omdat naar de bevoerde vragen rechtstreeks. Go met een minister. Nee, go met een president. Dan een team. Je begrijpt wat ik bedoel? Yes, it can get nasty up. You ready? You ready? En dan like fractie. Nee, like voorzitter voor DNA. Hoe ben je Charman? Je begrijpt wat ik bedoel? Dus dat want taki in een algemene politieke beschouwing. De alleding verschillende parlementariërs die aan het woord, de fractieleiders, fractieassistenten, bij een gelegenheid
Kubeka stel de kritische vraag komt aan president. Je begrijpt? Alla de fractie kwam het woord. Waan voor wan. Je begrijpt? Alla de fractie, waan voor wan. Iwanen? Iwanen? We ready? We precies zo aan APB. Kritische vragen over de COVID-19 situatie. Ik ben Rabin Permesser die kon aan een onthulling. En no that. You ready for Rumble? Zo. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Rabin Permesser, die kon aan om informatie. Amatak evanego omwens no luku koi mi richting, maar wasap omen ministerdienst stichting. Sanen, wens no luku koi mi richting, maar omen ministerdienst stichting. Wat er moro? Wens no luku koi mi richting, maar omen ministerdienst stichting. Rabin Permesser ko Priet Garden dape Indiana. Geef aan alle informatie gedocumenteerd. En dan zei die Kenessa, dat president ook te bekend antwoord. Dat zijn ze. Ready for war them anytime them come. With guns they never seen before. I no talking thing me no know if run. I just calls me know if get bored. When the rifle a sing and a stone me a fling off a single a rapid me spray. Any one of them we feel say them bad, tell them turn up in my way. Zo! Je begrijpt? En dat ook to Melly. Geef aan dat Samsa in Holland dappen. Na grond op Shen. Dat Shen teken. Dat kan maar beptaki. Even betekenen aan een bankrover. Of wakti. Horing. Zang. De politie gaat inkomen. Acte. Kom back again. Will. Wakti. Want de in Biggie Ossof Kondri. Melvin Bouva. Geef aan. Taki in Nederland. Die Chandrika Persat Santoki be Condority. Na a college tour. Dat is de president op de korrel genomen. Dat want taki den teka lu nentapu. En hij geeft aan dat a VHP na a racistisch behoren. Damn well you don't know this could have mat me. Oh, tonight me go and kill a few doppie batly. Wel luister, zie, hoor, begrijp. Kijk en verstaan naar zeggen van de volksvertegenwoordiger, fractievervanger van de NDP, Melvin Bouva. Dat mag geef aan dat eigenlijk afasfa de drukke pot dape die Chan, dat Chan moest actie vakang, dat Chan de dape, dat VAP de dape, dat lek VAP, dat de maier over een racistisch beleid, voor VAP, dan Chan, wil. Jamuel, you don't know this could have mat me. So, president druk en knop where the floor is hot to trot. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar aangeven van de president. Dan mag geef aan dat bijna eigenlijk in elkaar nemen man kwalijk. Omdat een president nou dat hij vertegenwoordigt very happy people. En hij vertegenwoordigt Nani Polder. En dat hij vertegenwoordigt desma dat hij naar Dessa. Of alla desma in een beautiful apotheek lely dorp. Nee. En nogmaals nee. Na een president voor alla zee. Na vanaf hij naar gomit te na Marwina zee. Na vanaf a uku ja ina draimo fo fa kolku gomite ina last uku dape pe waki etang na bakase. Zo, if je begrijpt, ja me bedoel, zo. De president dus van I Love SME Suriname. Maar dan zeggen van de president, dan matak ja, maar zo is zijn blijf al gebleven, zo. Waar, zo. Je leest een tekening en valfu. Maar je zegt dat Melly babra. Nee, Melly wat. Sang, Melly tak geef aan takabat. Zo, Melly tak luister. Als we gaan kijken naar mijn record, hoe ik trek aan mijn record. En mijn record is zo getrokken, dat mijn getrokken record niet eentje is waarmee je nog een trekker kan zetten. Zo. Wel luister nou.
Melly geeft aan dat ook toe. If Amango Lucas en Vinter. Dat heeft keba. President go play dus soort artiest de maar taka mango pe alegi dansi wakti na Jackson blij be singas na het voor andere artiest no taka mango go play alegi dansi wa afscheid Stefano be mabari I werkelijk you know if you no kombo you no kan bar afscheid boom maar de arki no je wil bino in a digitale tijd plus a digitale COVID tijd en met tak ruimte net druk tumsi. Maar ik heb berekend dat je naar zeggen van Tony Mataran, Melvin Mataran me bedoel, nanga Chan Rich. Dus dat ik heb berekend Chan Rich, ik heb Shama konta paridem toch zo. Maar dan Melly Mataran geeft aan dat eigenlijk die president Fusernang, gotak dape, dat vagerlijk no as man op een arki. Dus arki Melly, die arki, no ben dape. Wacht even. Nee, maar ik denk je serie tapadis. Even, sorry. Sorry mensen. Nee, omdat kijk. Dus nou die meid waar. Dus die mis door dat basan val me op. Dat terwijl amat napet taki, amai tak over wasansa, ama ventax man o jere. Maar ere. Melly, maar nee, nee, dat na apart koffiekamer. Zo, we luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Naar zeggen van Melvin Bouva, Melly Mataran, dat geeft hij aan. Dat eigenlijk als een gerlijk a president hoor was show dape voor de dal van niemand. Wat ama luku den foto aan den beelden. En ama vindt dat dape beleefd. Dus eigenlijk wanneer Suriname praat, dan moet de wereld luisteren. Maar niemand was daar, maar Melly heeft het wel gehoord. Zo. Je leest een tekening en Volvo. En dan Chan Rich. Nog koef dat. Ja, je wanna koef. Ayer salbar. Koef. Zo. Dus is beneden met giënto. Maar dat is dat. Ona besabi. Omdat de man heeft film alles aan Indiana. Openlijk eerder. Koef dat nou. Koef gelijk. Zo. Dus de president reageert. Zo. Dus daarom maak je Jackson blij naar bij elkaar den heeft den 3 dames. Zo. Wat hij kaart den denkt, door reageert. Zo. Dus de president reageert. De president geeft aan. Dat eigenlijk nou de één keer broeiadores ne commodores te aanzien. Voor eigenlijk even een showtime at Apollo. Want if a show gi en you want tak over voor a show bende. Dat want tak we zien bende in a zaal is a show te. Is a show, dus dat is eigenlijk een play van Dominic Wilson Gimiranda, dat ik zo boem, Juventus ne lees a tekening. Dus dat president geeft aan dat, maar als een tranga, je zou af den fushi a pis disi. Want tefkeba, asane konges leki, fama besingi na lefi fire no, asana adena sana na pe pata, abeda kuba e wala, pe abe mangona equatorial Guinea, ada pe wana drai kombaka tegi mi wano, abeda pe e pata, bauta be kango susu na China, da drai kon da gwa kuba, da doro oso baka, sana sani bauta fe, Otenga fe, Machan fe, Chane fe, Nederland fe, do Israël fe, Amerika fe, Alasei ai fe, so anai pe, baka ai fe, so dus na wakti, die ere de tek plane lek taxi, suma leer ding, want im gebreken naar zeggen van Chandrika persat sam toki, dat san luku even tangen nou een beetje zwaar op de maag. Dus maar wat de mijn kara op de maagtablet no diepo sarm no of nee maar maagtablet def je als je maakt dus maar volgens mij kan de maar abenti zwaar op de maag want als zeggen van de president dat zijn eerlijk atranga ete voor verteer dat na zoveel jaren er een Surinaamse president daar heeft gesproken. En de durf heeft gehad om gewoon daar aan die mannen duidelijk te maken van luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. If je tak over a CO2, dan sap tak na mi herbaka zee. Want efkeba a heer achterland is groen, geen NPS met bedoel, maar helemaal groen. Nap tap wan heen gebouw en kijk om je heen en wat zie je alleen? Groen, zo. Dat want tak we hebben lange overal om ons heen. Zuurstof lijkt wan meter, zo. Maar dan fawaka you kap u zijn erop. Alasansa Juventus be abisoina. En haar a industrie spang. So bo you control big city. Dat fai wan lip me broke down. Dus if mim de broke down. En mim settle down. Zonder fu cut de bussy down. Dat you come down. So.
Dat na sa Chandrika Persat Santoki taxibedrijf komit ala de bigi kondrape. Tak isabi enda. Chandrika Persat Santoki de familie. Tak Meli Mataran. Melvin Bouva me bedoel. Amana de tapa level full lees a tekening tak dape uno. De more tapu u. Partijniveau. U de bezig. Tak presidentieel niveau. En ama vind jammer. Tak ook toe atori etaki over a neptrui. Maar is dat lastige Carla, dat ga ik zeggen. Lastige Carla, bestel mijn neef een vraag. Want het troet die mitaki met mijn familie ura. Ik kan de wapra. Nee, na kaber. Ja, begrijp je wat ik bedoel. Dus die mitaka troet mijn familie ura. Maar is dat van dekba. Ik denk, mijn spang. Zo. We luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Maar in het tori voor een nepotisme. Een neptrui. De president geeft aan dat we potsma naar een kwaliteit. Dus het was maar abba kwaliteit voor een klare feit. Dat engel klare praktijk. Zo. Op basis voor een kwaliteit. Maar ja, bepaalde sma. Ze etan vindt dat asam de broem chijari. Want zo boem. A sollicitatie moest schrijven. Gezocht één Afro-Surinamer voor invullen van positie PS, BS. Eigenlijk hoeft u niet te solliciteren als u Javaan, Hindustan of Chinees bent. Want die hebben we al genoeg. We moeten voor de vorm andere bij hebben. Dus een heerbedrijf, niemand neemt je meer serieus. Zo. Je leest een tekening en volvo. Dus dan zeggen we voor een president. Dat eigenlijk in de inbox. Hun inblijf is zo gebleven. Zo. En we echt begin voor A, P, B. Jij leest een tekening en volvo. Ta, pa, dek. En zij is patty met die gewoon. Kijk, ze is gewoon. Omdat, kijk, je kan niet zeggen dat patty dan een biggie ding. Als je met patty naar straat, ze kan gewoon met je praten. Patty is die gewoon. Nee, gewoon, kijk, je hebt dekkie bolu, maar zij is die gewone. Ik heb niet gezegd, ik heb niets van bolu gezegd. Gewoon zeggen, zij is die gewone patty. Uno weer patty in de show. We in een APB. Dat Patricia Etnel. Voor een nationale partij Suriname. Actie aandacht die een boom presparisan. En if je nog kweki baka oso nanga dagu. Maar ik kweki in oso nanga maniri. Dat je op Libis mafiri. Ik kies een behoorlijk opvoeding. Dat je begrijpt de rol van het gezin. En Patricia Etnel, in een algemene politieke beschouwing, heeft ze er geen doekjes omgebonden. En ook kan een bogbog-attack ten aanzien van beleid gericht om sterke gezinnen te krijgen. Aswaki helemaal. Begrijp je? Je snapt wel wat ik bedoel? Aswaki helemaal. Helemaal. Dus dat party die gewoon aan mij bedoel. Was zie wel maatregelen getroffen in die richting. Per begeleiding idee. Want in begereken die met takatori soms libisma ate bron. Maar laat famas ning festmalen. Ama mara wan visite even keba ama babi free conditionera fysiek controle kibbeling opnieuw. Want in begereken kijk, wanneer je praat over iemand, im takala boom vastmat. Toch? En te ama asma dat otegi walis de waarheid. If you kies trobi na nga wasernamang no kosamang. Te gewoon de waarheid. Trobi, war. Ade ka betere moromi. Jene sama taki. Ama fen tak mi nemek mi huiswerk. Nee, dat gewoon omdat mi nemek even even moe bij mijn tak zo. Begrijp je wat ik bedoel? Je leest een tekening. De waarheid doet pijn. En in begerekend taki. Lek van Fischer. Bestel een vraag. Taki, maar even. Oh, is je vijfde? Maar waar is die man? Want er zijn veel vrouwen die alleen staan, maar s'avonds niet alleen naar bed gaan. Tem tak zo is mijn man die maar lijkt wel meer een middel van bestaan. Dat is even eerlijk. En dat naast dat die tak van de zande. In het doen bakken daar, laat mij verstaan van zande. Maar kom tak even aan de afkwart gebongerde bitter manning. Want kijk, party is tak over sterke gezinnen. Bepaalde buurten praat men over kinderrijke buurten. Ik praat over vaderloze buurten. Omdat aan het taki bepaalde buurt chinede. Maar if je saptak even patiënt op een probleem dan doen. Dus een rol voor de manengre. Ja, je saptak je arki. Tek je pressie in. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo.
Nou, meka sane hebitum si ja vrouw. Meka vrouw door 1 voor 12. Mek amjere de waarheid. Zij de amjere de waarheid. Na je pote in een situatie toch. Want dat je verjaar je pot op je foto op Facebook. Papa meisje is jarig, papa jongen is jarig. Je begrijpt wat ik bedoel, zo. En daarom ik Patty, die gewoon naar mij bedoel. Betaka san in bigi of kondre. Tak a regering moest kanga gericht beleid. Die sterke gezinnen. Omdat de gezinnen in de steunpilaren die een samenleving. En in de gezinnen zwakkie, dat er samenleving is zwakkie, if je begrijpt. En lees, a tekening en valvo. Weet je zien? Ben de adecoloog. Afgestudeerd bij decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek.